Bij Nature Bananas Art kunt u natuurlijk ook terecht voor uw prapies, voor uw sculptuurwerk, voor uw helingswerk of filmpjes. Al mijn informatie is in het filmpje terug te vinden. Als u een e-mail stuurt, neem ik contact met u op. Dank u wel voor het kijken. Doei doei. Ik wil iedereen bedanken voor het kijken. En vergeet niet, like, share en subscribe to the channel. Thank you. Doei doei.